En dan zie je zo'n start en dan zit je om je heen te zien. Want ja, zo'n man kan nog kampioen worden. Treiman zit wat in de midden en 5 die 6 kan nog degraderen. Dus ja, je weet net eigenlijk wat je eerst en laatste schema hadden. Dus zit je maar wat in de midden. Ja, daar komen ze goed terug. De man alweer. Ja, de boer op wij, nee, de dikta. Daar zit er mij Henk rechts en Kees van der Kooi. En bij die dik daar zit de Wan uit Watten. Die gaan door de wien. En die gaan door de wien. En dan komt Aard de Boer en Henk rechts. Wat gebeurt er precies? Nou, even goed zeggen. Ja, die zitten schillenkoor op. Dat is een groot probleem. Ja, dan krijg je een protestsituatie. Daar waaien ze vrij gauw mee met die protestvlaggen, Max is het. Maar je gaat dan om, je moet in je ruimte bij de dikje aan, de Raderhoek in dit geval. En dan moet je daarna zeggen van, dan moet de oren ik draaien. En ja, daar zal de jury nog wel even hoe te set maken. Maar dat weer een hultrelid. Nou, intussen dat dacht Jelle Talsma van ik hier maar gewoon om het tonnen. En dan shock wel hoe vier dat ik kom. En hij gewoon keurig als eerst om het tonnen. Harry Amsterdam zit bij hem op. Ja, de snitsweek is weer voorbij. Dan kan je weer meedoen aan het scootjeszielen. Mooi plaatsje van de man die het voor. En ik dacht, die zo voor de hele wedstrijd net werd. Maar dan leidt Sibo Siesling daarachter. En daar zit Michiel Kalsbeek een beetje bij. En dan komt de rest binnen. Er zit Tony Brundel nog tussen. En er zit de Go nog tussen van Romke de Jong. Ja, het wie al hier wel een hultrelid daar om die tonnen. Nou, en dan gaat het hulspul van de Wien mee. En achteraan zit de man uit Jestermar. Want die ben helemaal te petit starten. En die moesten dus weer om. Nou, en hij kan voorlopig terug in. Is het vakker scoort even kwijt, maar dat lossen ze wel weer op met een boomke al hier. En dan komt het wel helemaal klaar. Die Jelle Talsma die leidt voorop. Ja, als die pet er wel, zei Piet Blauw, die is mij ouwaaid. Nou, dat weet er dan nog. Dus ze kennen wel grapjes meisje. En ik dacht inderdaad op dat moment, die showen dus net weer waarom. Zeker Heerskop tegeer met tonnen met Henk rechts. Want zeker Heerskop die woer wel wat naar voren. Ziet wat in de midden en die dacht van ja, ik wil deze wedstrijd goed beëindigen. Want dan bloed ik aan kop van het klassement. Want ja, je weet nooit wat er bad voor zelfs de laatste dag van het koetsjesielen. Maar Tony Brundel die komt er mooi terug. Die is naar de dictagong. En die zei van Dewey, dat is de beste slag. En die moet ik voorlopig handhaven. Nou, hij is nog net bij Jelle Talsma. Want die komt als eerste om het tonnen. Maar dan komt er gauw als tweede om het tonnen hier. Met Sibo Siesling. En dat vinden die man wel verschrikkelijk mooi. Even naar elkaar wijzen. Do Buster. Wij gaan om de tonnen. Jim gaan eromheen. En dan is het Tony Brundel en treien Sibo Siesling. En die bloedt mooi voorin. Geen enkel probleem met het zieldik al heel goed. Nou, dan komt het hulp filter on. En dan haast er al die van die stuurbootskippen die er terug matten. Dan komt Romke de Jong er terug. En dan komen alle oren er achterom. En dan zie je prachtig die koppen om een hoeken daar waarin ja, zeker Heerskop komt er dan om. Rekkert achter Romke de Jong die hem goed handhaven. En achterin zit er nog altijd die man van Jestermark, Gele Tadema. Ja, die vielen haar net zo gelukkig in die positie de muziek naar voren te komen. Ja, Tony Brundel had een protest zien. De man die ter farm leidt. En dat is Jelle Talsma. Die een bakboot stuurboot bij de dik. We zien hoe dat uitpakt. Maar eigenlijk wie Tony Brundel er ziet, dat doen al boven. Maar hij Sibo Siesling, zit er nog volle meer boven. Die zit boven Tony Brundel. En dat betekent dat hij als eerste op de tonnen ongeet. Krijgt een beetje mooie vlagen, mij ik nog. En dan zie je van bovenaan dat Sibo Siesling 4 wij voorkomt. Dan maakt het Jelle Talsma daar in de vierde. Daar in de midden een strafrondje. Nou, dat is dan het strafrondje. En dan roept Tony Brundel die protestvlaggen waarin. Lossen die meesten dat skip op. Maar intussen komt natuurlijk Sibo Siesling als eerste beton. En dan kerst wel wuiven Hans van der Zee. Maar je bent er al lang net. Want er is dan hulp met je te gaan op die Lemsterbaai verzeld. Nou, daarachteraan komt Tony Brundel. En dan Sjen had Jelle Talsma, ja, dat is wat dreig. Want die had een rondje draait en dan komt er eigenlijk te leeg uit. Tony Brundel gaat om die tonnen. Die had hem ook nog wat in het verzet jagen verzeld. Die draaide er voort boven. En dan moet er een beetje op die tonnen komen. Hij mat omheug. Hij wil dat blijven. Want ja, dat is ook wel mooi voor het klassement verzeld. Want dan zoer er nog wat bark en dan zoer er morgen nog wat meer spanning in zitten. En dan komt Romke de Jong al on. Maar hij redt het op om boven die tonnen te komen. En dan is het ergste moment voor Jelle Talsma in deze wedstrijd weer voorbij.
Al gaat Romke de Jong er wel finaal doorheen. En die zielde dus ik een hele beste wedstrijd verzeld. Maar die bleef maar voorin zitten en die bleef maar voorin zitten. En dat wie een lijst voor al die oren die dat wonen. Nou, dan moet zeker Heerskop. Ik nog eens even deun om die tonnen heen. Want Michiel Kalsbeek komt er voorbij. En dan ga je twee dueltjes. Het dueltje van Sibo Sisseling en Tony Brundle. Die gaan achter elkaar aan. Dat binnen nummers 1 en 2. En die zielen achter elkaar aan. En die gaan dan de strijd om. Ze hebben wat heuger ken. En zeker Heerskop die komt in die strijden om die tonnen. En dan komt Jelle Talsma daarachteraan als vierde. En achterin zitten de 4 man die op degraderen stenen. En die stenen blijven de hele wedstrijd maar ook klimmen. En dat, nou ja, en je jara's van Arjen wel wat de uitslag daarin is worden is. Want ik weet hem net eens, want het klimde alle jaar in elkaar om. En het wisselen voortdurend. Jelle Talsma, dan nog een keer op zeker Heerskop aankomen. Komt er ervoor of komt er erachter? Komt er ervoor, komt er erachter? Nee, hij komt ervoor, want hij draait eronder en kan er dan de tonnen rennen. Dat zien we dadelijk. Sjen achter die eerste beide man. Dan hebben we het dus over het tweede plak. En dan zien we even op het achterdek goed zeker Heerskop zijn kop geloept. En dan ziet het dat er om die tonnen gaat. Ja, nou en dan in deze man krek eerst var zeker Heerskop nou de finish. Dat ben de Jelle Talsma die dan komt Tony Brundle. Die is als tweede oer de finish. Ik ging dus nou naar voren. Want dan komt het verhaal van deze man. Sibo Sisseling, de winnaar van Joert. Sibo, op een gegeven moment barg je Jim en Tony die barg je Jelle Talsma voort. En dan is het met Toon zit doen op een hegemer markt in elkaar. En hoe wint Tony Brundle het hele seizoen? En Joert net. Nee, dit allermaakste gevoel van wat het hele hier net hand hebben. Super. We gingen hem eigenlijk, nou ja, hij draaide hier wat gauw verder en hij heeft een klooien met Jelle. En wij kregen hem hier super en we konden eigenlijk in één keer trainen voor hem heen. En ik had het idee dat hij er even wat meer de boesten vol in. En wij gingen er eigenlijk niks te rijden. Dat ging hartstikke machtig. Ja, nee, maar de loop die hij kon je mee heugen. Wij hebben het net heel Tony, maar we hebben hem wel aardig rennen. Ik zei, maar skw wat nou. Ik dacht, hij had de broeken vol en wij gingen eigenlijk niks te rijden. En wij ronden gewoon hudder en heen. Machtig, super. Lekker gevoel, hè? Het allermooiste gevoel is een lekker gevoel dat ik dit hier net hand maar niet denk. Nee, absoluut niet. Prachtig. De uitslag op kaart dan hier bij de Lemmer. Eerste dus Sibo Sisseling, Mooi de Strieber. 2 Tom Brundle, 3 Jelle Talsma, 4 Sikke Heerskop, 5 Michiel Kalsbeek, dan Arend Wisse de Boer, Walter de Vries en Romke de Jong. Tweede kaart op het joggende plak, Gele Tadema van Jes de Mar, dan Jeroen de Vos van de Eelkje 2, Henk Rechts, we dus geen trouwerij, Freddy van der Heijden, Robert de Jong, Wietse Banstra. En dan op het vijfde plak Erik Jonker en laatste Kees van der Kooi. Het algemeen klassement. Het is spannend. Ian Sikke Heerskop, 13,9. Dan Jelle Talsma. Dat is dan nog wel redelijk. Maar 18 punten. Dan Tom Brundle, 18,8. Dikke dat het plakken 2 en 3. Dat kan alle kanten nog op. Gele Tadema, 4e. Arend Wisse de Boer, 5. Henk Rechts, 6. Jeroen de Vos, zoon. Sibo Sisseling, 8. En dan gaan we naar de tweede kaart. On 4 terug Michiel Kalsbeek van de Radenroek. Dan Erik Jonker, Walter de Vries, Robert de Jong, Romke de Jong, Freddy van der Heijden, Kees van der Kooi en Wietse Banstra. Joert mij Agen Banstra bij het Helmhout.